Yo, what's up? We zijn deze keer in Oosterhout, Noord-Brabant. En ik ben hier omdat Amy mij een brief heeft geschreven. En één ding is duidelijk. Amy is smal verliefd. Kunnen we hier wat aan doen? Ik hoop het wel. Jij bent Amy? Ja. Yes, sir. Hoi. Mag ik binnenkomen? Kom binnen. Doop. Je hebt mij een hele mooie brief gestuurd, daarom ben ik hier ook. Want het gaat over iemand met een hele mooie naam. Ja. Het gaat over Bentley Sterk. En Bentley is altijd sterk, dus dat is helemaal top. Maar wat vind je nou echt het leukste aan hem? Ja, dat hij echt voor iedereen opkomt als die iemand gepest wordt of zo. Dat vind ik wel het leukste. Maar dat is ook wel heel stoer, toch? Ja. Is het ook echt een knappe jongen of vind je hem alleen leuk omdat hij zo aardig en stoer is? Nou ja, ik vind wel leuk omdat hij aardig en opkomt voor iedereen, maar ik vind hem ook best wel knap. Best wel? Ja. Je bent al vanaf groep 6 verliefd op hem, maar je vindt hem best wel knap. Volgens mij vind jij hem super knap. Ja. En dit is hem. Dit is jouw Bentley. Stoere gozer, hè? Gewoon even in zijn driedelig pak alweer op een klassenfoto. Maar waar ben jij dan? Ik sta hier. Kijk eens wat schattig. 2008, hé. Je bent nog steeds verliefd op hem. Ja, hij moet het nu wel echt een keer... Hij moet het in ieder geval voor 2012 weten, vind ik. Ja. Hé, maar waarom wil je eigenlijk dat ik het voor je ga vragen? Nou, ik heb het al eens een keer geprobeerd te vragen, maar dat liep uit tot een blunder. En nou durf ik het zelf eigenlijk niet meer te vragen. Hé, en hoe ging dat dan eigenlijk precies? Nou, ik was al heel lang verliefd op hem en ik wilde eigenlijk toch wel een keertje het vragen. Ja. Dus toen ben ik naar de winkel gegaan en heb ik een Valentijnskaart gekocht. En daar had ik ingeschreven van ik vind je nou al best wel lang leuk en ik weet dat je meisjes die echt veel make-up houden en zo leuk vindt. Ja, ik dacht misschien als hij ziet hoe ik nou ben en we goede vrienden zijn geworden, dat hij dan misschien toch ja zegt. Weet je wat? Ik ben even Bentley. Ik sta hier een beetje met mijn homies. Was hij een beetje met vrienden en zo? Ja, er stonden allemaal vrienden bij. En toen gaf ik de kaart. En toen was er een jongen en die ging ernaast staan. En ja, die pakte de kaart uit zijn handen en die scheurde hem helemaal kapot. Daar was je wel kapot van, denk ik dan? Ja. Ja, ik voelde me wel heel rot. En ik heb thuis toen ook even zitten huilen. Gewoon omdat ik het niet leuk vond dat hij dat had gedaan. Weet je nog hoe Bentley zelf reageerde? Ja, hij keek echt zo van... Eigenlijk wilde ik wel weten wat er in die kaart staat. Maar als erin staat dat zij met mij verkering wil, dan wil ik hem eigenlijk niet lezen en hoef ik hem eigenlijk ook niet. Maar is dit iets wat jij denkt of waar jij van uitgaat nadat je zijn blik zag? Of heeft hij dit ooit verteld aan je? Ja, daar ga ik van uit toen ik zijn blik zag. Was daarna de liefde ook gewoon gelijk over? Nou, ik werd... door die kaart werd ik vaak gepest. En ik was nog steeds verliefd op hem, maar ik wilde... Ja, toen was ik gewoon onzeker. En heb ik tegen iedereen verteld dat ik niet meer op hem verliefd was. En ja, toen zijn we eigenlijk gewoon... Is het pesten gestopt en zijn we vrienden geworden. Dus eigenlijk heb je gewoon... Al die tijd gewoon moeten liegen van hé, ik ben niet verliefd op hem. En... Ja. Dus ik dacht van ja, dit is eigenlijk mijn kans om het de laatste keer te proberen. Dus ik dacht van ja, ik ga er gewoon voor. Oké, dan gaan we het in ieder geval proberen. Realiseer je wel dat heel Nederland dit gaat zien? Want ik vind het waanzinnig stoer van je. Ja. Dat realiseer ik me wel, maar ja, het is nu of nooit. Want als jij het niet voor mij vraagt, dan zal ik het waarschijnlijk niet vragen. En dan komt het er nooit van. Maar wat nou als hij nee zegt? Kan ik me niet voorstellen, maar het kan zo zijn. Ja, dan heb ik gewoon pech, want ik heb het geprobeerd. En ja. Ja, ik zou gewoon afscheid van moeten nemen van dat gevoel. Dan. Nee, het klinkt hartverscheurend, man. Maar ja, je hebt gelijk. Die kans zit er natuurlijk ook in dat hij misschien wel nee zegt. Misschien overvalt het hem of zo. Hey, maar wat zou je eigenlijk met hem willen doen? Stel hij zegt ja.
Dan zou ik met hem willen lasergamen en frietjes gaan eten. Dat is heel vet. Daar zeg je nee jongen, nee op. Ja. Zal ik daar iets mee doen? Is goed. En ik zeg van, kom mee, laten je entertainen. Het wordt vet, jullie twee lasergamen. Ja, dat. Weet je wat nou vet is om te zeggen? Als we hem midden in het couplet eigenlijk al een soort van hint geven of zo, weet je? Over wie het gaat. Want ik bedoel, hij heeft je ook al een jaar niet gezien. Weet je? En daarom dacht ik, misschien kunnen we iets doen met... Maar één hint, ze zat bij je in de klas. Ze gaf een brief tijdens Valentijnsdag. Begrijp je wat ik bedoel? Vind je dat wel cool of niet? Jij beslist uiteindelijk. Want denk je dat hij dat nog wel weet? Dat jij hem toen ooit die brief hebt gegeven? Ja, ik denk het wel, maar het kan ook zijn dat hij op de nieuwe school misschien ook al wel een keer een Valentijnskaart heeft gekregen, maar ik denk niet. Maar dan moeten we juist zetten dat, ja, diegene die het verscheurde, bij rappers noemen zo iemand gewoon een hater. Een hater. Ready, steady. Nou, Amy, je ziet het. Bentley is nu een voetbalwedstrijd aan het spelen. Ze hebben nog maar 10 minuten en dan is het rust. Dus ik ga niet wachten. Ik ga ze gewoon lastig vallen tijdens de voetbalwedstrijd. Ja, en ik hoop dat ze antwoord straks gewoon ja is. Oké. Okay. Ja? Ben je ready? Ja. Oké. Okay. Hou je hoofd cool, hè? Ja. Box. Zie je zo. Ja, ja. Wie is Bentley? Bentley. Wie is die boy Bentley? Wat's up, homie? Alles goed? Ja. Zat je een beetje lekker in de wedstrijd? Waarom ik hier ben? Het is namelijk zo dat er een meisje is die heel erg verliefd op je is. En ja, eigenlijk al een hele tijd. En ik wil er niet eens te veel over vertellen, want ik heb samen met haar een rap voor je geschreven, zodat je een beetje weet. Of dat je misschien wat hintjes hebt waarvan je denkt, hé, nu begrijp ik het. Dit is echt lullig. Ja? Ben je er klaar voor? Ja. Ik heb natuurlijk een beat erbij. Een goede dromerige beat. Kan je rustig nadenken. Yeah. Kom even wat dichterbij. Yeah. What's up, Bentley? Vandaag gaan we niet racen. Nee, je zou eens beter moeten weten. Want weet je, er is iemand, voor haar ben je de leven. Je dwaalt door de hoofd en je laat haar al jaren spacen. Zo ver, net als Jupiter en Mars. Maar één hint, ze zat bij je in de klas. Ze gaf een brief tijdens Valentijnsdag. Maar helaas, een hater, die pakt het van eraf. Het maakt niet uit, de gevoelens zijn er nog steeds. Ze vraagt, Bentley, gaan we samen in die race? Formule 1, jij en zij, ons. Stage. Dus kom je mee en laten je entertainen. Ze vragen, rol je mee, dan ga je nu laser gamen. Yeah. Weet je al een beetje over wie ik het heb? Ik denk het wel. Klein vermoeden. Nou, dan ben ik benieuwd. Over wie heb ik het dan? Ik denk Amy. Van mijn oude school. Het kan zijn, het kan zijn. Maar om dingen zeker te weten, zou ik je mee willen vragen om met me mee te gaan. Dan weet je in ieder geval wie het is. Ja. Want diegene over wie het gaat, wacht in de kleedkamer. Ja. Ben je ready? Ja. Jongens, posities en we gaan weer verder. Ja. Je weet wie deze dame is? Wie dan? Dat is Amy. Dat is Amy. Nou, ik kan je verklappen, Amy. Hij wist net best wel gelijk over wie het ging. Sta ze vol. Nou, is er geen moment om verlegen. Ja, en wat ik je net dus al zei. Amy vindt jou een hele leuke jongen. En de vraag is dus eigenlijk. Wil je met Amy wat leuks gaan doen, zodat jullie eigenlijk kunnen zien of jullie elkaar nog steeds zo leuk vinden. Want het is natuurlijk wel een lange tijd geleden dat jullie elkaar gezien hebben. En wie weet ontstaat er ook een mooie vriendschap en meer. Wat is daarop je antwoord? Ja.
Yes! Ja, ja, ik ben helemaal blij. Ja, wat een gek. Ja. Kunnen jullie elkaar misschien een knuffel geven? Van, yeah, dat is goed. Ik vind jullie in ieder geval een hartstikke leuke koppel. Maar ga sowieso eerst lekker lol trappen en chillen. Ja. High five. Ik ben blij. Ik laat jullie even met rust. Ja, toch? Quality time en dat soort dingen. Yo, yo. Ja, ik ben echt blij. Ik ben helemaal te gek. Het is gelukt. Ze gaan lekker lezen gamen. Het wordt helemaal top. Het was heel gezellig met Amy, maar ik zie het gewoon als een goede vriendin. En volgende keer gaan we ook nog samen iets leuks doen met vrienden. Het was heel erg gezellig. En ja, ik wil nog vaker met een leuke ding gaan doen.